Welkom leerlingen van HAVO 5 en VWO 6 bij dit examen uit 2023. En dan hebben we het over tijdvak 2. Nossa papi tocante periode 2. E pergunta 10, vraag 10. Het is een vraag met een stelling die je hier kan zien. Een stelling is iets dat waar of niet waar kan zijn en dat moet je dan onderbouwen. Kijk, daar is stelling. Me conhece a palavra ponencia também, papapimento. Stelling. In een democratische rechtsstaat moeten verkiezingen geheim zijn. Dus in een democratische rechtsstaat is het belangrijk dat verkiezingen geheim zijn. Dus dat betekent dat geheim, dat niemand kan je vragen of je hebt gestemd en dat je dat moet zeggen. Als je hebt gestemd, dan hoef je dat aan niemand te vertellen. Dus in een democratische rechtsstaat moeten verkiezingen geheim zijn. E pergunta. Geef aan waarom verkiezingen in een democratische rechtsstaat geheim moeten zijn. E contestar. De maneira aqui, o votador não mestre tem medo de medinan, ora que não vota para partido que acaba tem governo. Dus op deze manier hoeft de kiezer geen angst te hebben voor maatregelen, medinan, wanneer hij op de partij gestemd heeft die niet in de regering terecht is gekomen. Ja? Ora con no vota para partido que acaba de gobierno. Ook als je tijdens de laatste verkiezingen op de PAR hebt gestemd, ja, of Coração Mio, of op de Manpin, ja, dan hoef je daar niet bang voor te zijn, want verkiezingen in een democratische rechtsstaat zijn geheim. Dat is één voorbeeld van een antwoord. Een ander voorbeeld van een antwoord is die maneira como um votador elegível não pode pressionar para voto para um partido particular. Zodat een stemgerechtigde, een votador elegível, niet onder druk gezet kan worden, não pode pressionar om op een bepaalde partij te stemmen. Para voto para um partido particular. Dat gebeurt in landen als Venezuela of Rusland. Daar worden mensen onder druk gezet om op een bepaalde partij te stemmen. In landen als Rusland, Venezuela, Noord-Korea. En dat is dus geen echte democratische staat. Ayo ite kirato.